Gasstraatseiling is een zeilwedstrijd georganiseerd voor boten van allerlei lengtes. Maar die krijgen volgens het IRC-meetsysteem een handicap toegediend. En een handicap betekent dat eventueel de laatste boot best wel eerst kan worden. Dus het is een handicap, dat is een verrekening van de gezeilde baan met het aantal minuten dat ze erover doen of uren. En dat wordt dan weer verrekend met de handicap. En dan heb je de uitslag en dan kunnen ze zien of ze 1, 2, 3 of 4 zijn. Deelnemers komen uit Frankrijk, België, Italië, Duitsland en de Verenigde Staten. We gaan zo eerst even iemand naar de zeilboot brengen. Die had nog een examen in Zeebrugge af te leggen. En die gaan we dan eerst naar de Capella brengen en dan gaan we met het veld mee om te filmen en foto's te maken voor jullie. Start zijn, dat is een hele procedure natuurlijk. Hè. Er zijn een aantal klassen, ik denk 4 klassen. En die worden met bepaalde kleuren aangegeven. En iedere start is een aparte klasse. 10 minuten voor de start dan wordt er een vlag gehesen. En die procedure wordt afgeteld tot op een minuut. En op de minuut gaan we verder naar de seconde toe. En vanaf 10 seconden wordt afgeteld. En op 0 gaat er een kanonschot af en dat is effectief de start dan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Not home. And if the wind is right, you can sail away.